Arnaud Mercier, Roulers s'accrocher pour la deuxième fois de la saison à domicile et ce soir par Tubize. Vous avez été en supériorité numérique, vous n'avez pas su l'emporter. Qu'est-ce qui vous a manqué finalement? Écoutez, on a pris ce but un petit peu bêtement parce que je pense qu'on avait bien le match en main quand même. Une erreur défensive sur un manque de maîtrise. Finalement, on concède une faute assez facile et puis on prend ce but sur coup de pied arrêté. Donc pourtant, je trouvais qu'on était bien rentré dans le match. Un petit peu moins bien sur la deuxième partie de la première mi-temps. Donc qu'est-ce qui nous a manqué? Peut-être un peu plus d'entrain. Des conditions de match aussi un peu difficiles pour les deux équipes, on l'a bien vu. Beaucoup de tacles à retardement, beaucoup de ballons mal maîtrisés. On n'a pas forcément bien dominé notre sujet, le ballon, et puis le match aussi, c'était pas évident. On a pourtant mis beaucoup d'attaquants à la fin pour essayer de forcer la décision. Je crois que le gardien a fait aussi deux beaux arrêts. Il nous a manqué un petit peu de conviction peut-être aussi. Et puis je crois qu'on avait une belle équipe aussi de Tubize qui est toujours coriace, difficile à jouer. Voilà, c'est pas un mauvais point non plus. Moi je m'attendais à un match très difficile, ça l'a été. On n'a pas su forcer la décision. On ira la semaine prochaine essayer d'aller récupérer ce qu'on a perdu à domicile. Mais on reste invaincu quand même à domicile, ce qui est quand même beau, dans un scénario encore défavorable puisqu'on concède toujours le premier but et on revient dans des scénarios incroyables. Je croyais vraiment qu'on allait pouvoir le remporter sur la fin, mais on a manqué un peu de précision, peut-être dû aussi aux conditions, au temps, manque de maîtrise du ballon. Mais allez, c'est que un point positif quand même, malgré tout. Ça fait partie de l'apprentissage que vous évoquiez, de la marge de progression que vous avez, vous et votre équipe, pour la suite de la saison, tous les points que vous mettez en lumière ici? Oui, tout à fait. Oui. Moi, je dis qu'on est toujours en phase de construction. Je pense qu'on a encore une belle marge de progression. Il nous faut être encore plus convaincus, plus déterminés dans certaines situations et aussi plus de maîtrise par moment. Je crois que les conditions aujourd'hui étaient vraiment des conditions hivernales. Il a plu tout le match. Terrain gras, manque de maîtrise du ballon, manque de maîtrise des événements. Et puis finalement, 2 buts sur coup de pied arrêté. On l'avait dit avant le match. On avait dit que les coups de pied arrêtés joueraient leur importance aujourd'hui. Ça a été le cas. Thibaut Vanakker, hoe staan jullie tegenover dat gelijkspel tegen Tubize? Ik denk dat op voorhand de 3 punten thuis worden houden. Maar goed, we hebben hier nog niet verloren. En op zich is een punt ook niet slecht. En moeten we gewoon volgende week 3 punten gaan halen op Union. En dan is er eigenlijk niets gebeurd. Maar goed, ik denk dat we, aangezien de wedstrijd dat we gespeeld hebben, toch een aantal goede kansen gehad hebben de eerste helft. Die er jammer genoeg niet in gingen. En dan weet je dat het een moeilijke match wordt, een moeilijk bespelende ploeg. Die toch keihard is in de duels en niet echt de voetballende oplossingen zoekt. En heel veel lange ballen en op kracht en duels. Dan moet je heel die wedstrijd meedoen met die ploegen. Je probeert toch om te voetballen, maar gezien de weersomstandigheden was het ook niet echt ideaal vandaag. Het is ook een ploeg die, zo is mijn indruk tenminste, jullie niet echt ligt. Ja, nee, ik vond die de vorige thuiswedstrijd hier, toen wij gewonnen hadden, dat ze heel sterk speelden. Maar ook meer de voetballende oplossing zochten. En nu was het puur gewoon op mentaliteit, karakter en hard zijn in duels. En we proberen hun eruit te komen en een aantal goede kansen. Maar jammer, het levert nog een puntje op. Maar nu moeten we gewoon terug verder werken naar volgende week toe. Puntje kwam er door jouw doelpunt, dat ging er lekker in? Ik denk dat ik de eerste helft ook al 2 maal de kans had dat er net niet in ging. En nu had ik eens het geluk aan mijn zij dat die bal binnen ging. Dus dat is wel leuk meegenomen. Goed gereageerd wel. Ja, inderdaad. Je moet altijd paraat zijn om de afvallende bal. En soms komt hij er, soms niet, maar je moet er altijd in geloven. En dat is ook wel een van mijn kwaliteiten om op de goede momenten te staan. En dan gewoon keihard uithalen. En die ging wel lekker binnen. Ja. Jullie gingen nog op zoek naar de winning goal, maar uiteindelijk, helemaal op het einde, dreigde het nog 1-2 te worden. Ja, inderdaad. We speelden veel met de lange bal. Ik denk ook Baptiste Misser die dan ook in de spits ging spelen. En dan gingen we ook alleen maar lange bal. En die bal viel niet echt goed. En op de counter worden ze daar nog heel gevaarlijk. 2 maal, tot 2 maal toe. Maar goed, Bibo heeft de meubelen gered nog op het einde. Maar als ploeg zijnde hebben we toch een goede wedstrijd achter de rug. Maar we moeten die beelden nu analyseren en meepakken naar volgende week. Hoe is het voor jou om hier te voetballen bij Roeselaar? In het begin basisspeler en nu moet ik knokken om terug in de ploeg te raken. Ja, inderdaad. Goed, ik ben hier gekomen om met een ambitie zelf. En ook met Roeselaar hadden we een ambitie, een doelstelling. En we waren niet echt goed aan het seizoen begonnen met 2 op 12.
Er waren heel veel nieuwe spelers en dan moet je een beetje zoeken. En daarna goed, werd er een ploeg gezet. En dan pak je punten en dan kan je niemand iets kwalijk nemen dat er niet gewisseld wordt. Dus ik denk, we hebben 28 op 30 gehaald. Dat is uitzonderlijk, dus dat is het verdienste van de ploeg. Maar goed, je wint niet met 11, je wint niet met 13, je wint met 18. 20 spelers die altijd in de kern zitten. Dus goed, ja, nu ben ik terug in de ploeg en nu moet ik alleen maar vooruitkijken en mijzelf beter maken en de ploeg zo goed mogelijk te laten spelen. Vooruitkijken is de volgende wedstrijd, dat is op Union. En dan meteen hier de topper tegen Lierse. Ja, inderdaad, daar kijken we alvast ook naar uit. We hebben de eerste periode binnengehaald, maar we willen gewoon die tweede ook. Maar zonder ons eigen druk op te leggen. We moeten gewoon frank en vrij voetballen. We weten dat we de kwaliteiten hebben en een heel goede ploeg hebben. En die werkt voor elkaar. Dus nu moeten we op Union de puntjes gaan halen, een goede wedstrijd spelen en dan met vertrouwen hier thuis tegen Lierse. Met hopelijk veel supporters kunnen we die wedstrijd aanvangen. Misschien dat buitenstanders gaan denken, ja, een beetje decompressie na het winnen van die eerste periode. En ja, daardoor het gelijkspel, weerleegt dat even? Nee, maar die match is wel vrij snel gekomen. Ik denk dat we vorige week, we pakken die periodetitel en dan ben je periodekampioen, maar het seizoen is eigenlijk nog niet gedaan. En die match vandaag is vrij snel gekomen, maar goed, de neusjes zaten allemaal in de goede richting en we wouden absoluut vandaag de 3 punten thuis houden. En zeker niet verliezen. Maar goed, ik denk dat we een beetje een tikkeltje geluk ontbraken vandaag. Maar we moeten nu keihard trainen voor op Union 3 punten mee naar Roeselare te nemen.